Het dwarpsbelang van Wierum is dwaande met het ontwikkelen van een nieuwe website. De webbeheerder, die het tot nota altijd heel goed dien had, die is helaas dit jaar overleden. En dus we moesten op zoek naar een nieuwe webbeheerder. En dan hebben we daar een vrouw hier uit het dorp gevonden die dat dwaan woer, Marielle Lammers. En die is dus bereid om daar weer een beetje naar leven in te blazen, om hem weer even een beetje bij de tijd te brengen. Het doel is natuurlijk om Wierum daarmee ook op de kaart te zetten en om daarmee ook alles wat hier nog te doen is in Wierum, om dat een beetje op die website te plaatsen, zodat mensen daar informatie van krijgen. En Wierum had een hele rijke historie, dus ik denk dat dat ook wel belangrijk is, dat er wat van opkomt. Om de website in een najaske te steken, binnen ze op zoek naar mooie foto's van Wierum. Wij zien eigenlijk gewoon wat foto's. Bij mensen die maken hele mooie foto's van de dik, maar van het dorp zelf zijn er ook wel mooie panden die op een foto staan. Dus zulke soort foto's zie je wel een beetje. Het wordt al gehoord miljoen. In het begin eerst net, maar met soms even wat variëren. Maar er zijn ondertussen wel een paar mensen die wel hele mooie foto's maken gaan en die dat wel opsturen. Dus daar is er wel wat van maatje. Dan wordt eigenlijk ook een breed beeld site van maatje. Dat het echt een mooi panorama erop komt. Nou, er zijn misschien wel foto's waar ze met specifieke verhalen erbij, dat wel een stukje tekst bij komt. Dat lijkt het mij tenminste persoonlijk wel heel mooi.